Meerdere? Ik zie er twee. Ik zie meerdere. Ja, ik zie er letterlijk helemaal niks. 100%. Drie. Drie. Ja, ja, zeker wel. Vier. Ik zie er vier. Ja, dat vier. Vier, man. Jezus. Goed dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Legends of Gaming. Vorige week heeft Puck zich vrijgespeeld. Eerst staat ze vandaag niet in de Elimination Zone. Ja, wij gaan het vandaag tegen elkaar opnemen. Egbert, Daniel en ik. Tegen een mystery guest, we weten nog niet wie het is. Diegene komt vandaag voor één keer langs om iemand vandaag naar huis te spelen. En dat betekent dat we van 8 Legends naar 7 Legends gaan. Ja jongens, afscheid nemen vandaag. Dus ik denk dat we gewoon vragen gaan stellen. Ik ben wel benieuwd. Mystery guest. Wow! Wow. Zullen we gewoon meteen de vragen opgooien? Met je handen? Nee, nee. Gooi me in. Gooi me in. Mr. Guest, maak jij vandaag een comeback? Nee. Voor het eerst. Nieuw gezichtje. Ach, wat zijn favoriete. Heb je tryptofobie? Tryptofobie, dat is dus angst voor spinnen. Mystery Legend, heb jij een fobie? Nee. Oh, nergens bang voor? Nergens bang voor. Dan weet ik wie het is. Ik weet wie het is. Ik weet wie het is. Ja, ik weet ook wie het is. Cryptohanden. Cryptohanden. Mystery Legend. Is dit de eerste keer dat jij gaat videogamen? Nee. Shit. Ik heb verloren, man. Het ziet er niet goed uit voor mij. Drie keer nee. Drie keer nee. Geen fobie. Ja. Hup, kom op. Welkom benieuwd, man. Oh, ik zie voetjes. Voeten! Ik ook. Ik denk dat ze voeten. Het heeft voeten. Wacht, ik zie... Ik zie niet maar één. Ik zie meerdere. Meerdere? Ik zie er twee. Ik zie meerdere. Ja, ik zie letterlijk helemaal niks. 100%. Drie. Drie. Ja, zeker wel. Vier. Ik zie er vier. Ja, vier. Vier, man. Jezus. Oh, my god. Strijders. Ik hoop dat jullie het gaan doen, man. Dat wordt leuk. Maar hoe gaan jullie met z'n vier op één PC gamen? Ik zal het vertellen jongens, jullie zien het, ik ben hier niet alleen. Ik heb de top van Nederland meegenomen, Levi, Manuel en Renzo. En ik heb ze geïnstrueerd dat ze jullie zo hard mogelijk moeten afmaken vandaag. Dus degene van jullie met het slechtste doelsaldo ligt uit het toernooi. Met FIFA, uiteraard. Met FIFA, ja. Hoe gaan wij überhaupt het nu mee maken vandaag? Het wordt strategisch. Dit zijn de jongens van iOranje. En zij willen jullie zo hard mogelijk kapot gaan maken vandaag. Dus heel veel succes. Dit is gewoon een pakkie krijgen. Zo. We worden kapot je gaat gewoon over de knie gelegd. Ik denk dat je echt een bedje kan leggen, maar als het onder de 10-0 blijft. Egbert, ik heb begrepen op basis van de vorige aflevering dat jij als eerst mag kiezen. Okay. Deze jongens hebben een kaartje vast, Levi, Manuel en Renzo. En op dat kaartje staat het land waarmee jullie dan weer gaan spelen. Dat zijn dus drie verschillende landen. Jij mag als eerst kiezen, dan Daniel. En ja, Marije mag eigenlijk niet meer kiezen. Maar maakt niet uit. Nee. Okay. Ik zie allemaal mooie tenuutjes. Maar tegen wie wil je het liefst spelen? Er is een coach bij vandaag, denk ik, of niet? Oké. Okay. Ik ga tegen de coach. Ja, weet je zeker? Ja. Ja. Okay. Waarom? Ja, ben wel benieuwd. Ik zie, er zijn twee mannen heel serieus in hun tenuutjes klaar. Ik denk dat de coach die daarachter staat, die misschien zijn minder voorbereid. Die kan je wel hebben. Nou, eigenlijk noemt hij mij nu niet serieus. Hè? Dat is wel, hij neemt je niet serieus in elk geval, nee. Nou ja, goed. In ieder geval, ja. Dan mag jij het op gaan nemen met Argentinië. Oh, dat is een goed team. Die hebben... Je speelt ook tegen de coach. Juist, Ronaldo. Ja, man. Ja. Die hebben Ronaldo. Die hebben Ronaldo. Klopt. Daniel. Ja, ja, iets wijs. Iets wijs. Ja. Zal ik dan gewoon ballen tonen en zeggen. Overleving. Ja, ik zei kies wijs. Nee. Dan mag je gaan spelen met Portugal. Oké! Okay. Oh, daar heeft hij Messi, wat leuk. Oh, dit is Sneijder. Dat is Messi, man. Dan mag Marije dus tegen Manuel spelen. Als eerste gelijk tegen België. Nou, ook niet. Ace it! We hebben Ace it! Yo, dit
jullie sus, guys. We representen, man. Hey, succes, jongen. Oké. Okay. Ja, succes. Ja, ik vind het leuk, man. Veel plezier. Ja, jullie wel. Leuk. Ja, we gaan even lekker thuis zitten. Ja. Ja, dan komen we er goed weg dat ik gewoon niet in het deze zo zit. Zeker, sorry, ja, verliezen. Inderdaad. Dat zou fascinant zijn, hoor. Dat zou fascinant zijn. Voordat we zometeen beginnen aan de slachting van onze Legends, gaan we natuurlijk even aan de giveaway. Want dit seizoen geven wij een Omen 45L gaming desktop weg met een Intel Core i9 processor. Die wordt gesigneerd door alle Legends en ook de Mystery Legends die langskomen. Ik mag jou deze geven. Je mag hier een krabbeltje opzetten. Wat zo? Insane, hè? Hele zakelijke aantekening. Sabreert hem nog of zo? Ja, joh. Insane. Ik heb ook nog een giveaway. Jo. Dinsdag is natuurlijk Nederland-Senegal op het WK. Tuurlijk. En op de Instagram van Legend of Gaming kunnen mensen voorspelling voor die wedstrijd achterlaten. En wij mogen namens KPN 5 keer FIFA 23 weggeven. Oké. Ja. Dus alles wat je hoeft te doen om te winnen is op de Instagram van Legend of Gaming... De juiste voorspelling achterlaten. De juiste voorspelling achterlaten. Dan maak je kans. Ik ga dat doen. Ik denk... Ja. 5-1. 5-1? Voor Senegal? Voor Senegal? Senegal speelt thuis. Is Senegal heel goed? Dat gaan we zien. Maar doe je best. Nogmaals, check de Instagram als je wil winnen. Dan gaan wij nu voetballen. Yes. Nee dan. Marije. Ja. Jij bijt de spits af. Met België, 3 minuten per helft. Doel is dus om zo min mogelijk... Zo goed mogelijk. Zo min mogelijk afgeslacht te worden, precies, zeg maar. Precies. Oké, ik ga mijn best doen. Ja, en 2-5 verliezen is beter dan 0-3. Oké. Marije, je speelt tegen Manuel. Ja. Kampioen van de Nederlandse E-divisie competitie vorig seizoen. Hij stond op het WK, niet alleen als individu, maar ook met zijn club en ook met zijn land. Hij heeft gewoon een topseizoen gehad. Ja. Zeg verder echt, niet zoveel, hoor. Een van de allerbeste spelers van de wereld. Maar dat doet er niet toe. Je mag beginnen. Succes. Oké. Ja, maar jullie zijn de kennis. Wat denken jullie? Wordt het een 10-0 of zo? Of, dat kan niet in 6 minuten. Dat kan bijna niet. De tijd is te... Of het moet echt heel slecht zijn. Ja, dat zijn ze. Anders kan je echt maar max 8 maken. Ik denk 7-0. Of 6 maken. 7-0? Je mag doorklikken. Als je A ingedrukt houdt, dan slaan we die volgende keer erover. Succes! Manuel, succes! Daar gaan we. En de eerste aftrap is voor Marije. Dat is wel lekker. Met die onderste paasje over de grond. Ja. En met die linker dan kun je richten. En als je zo'n lange bal wil geven, dan moet je die blauwe gebruiken. Wat Marije? En dan zou ik hem zo ver mogelijk de hoek in janken. Naar voren janken, dat ding. Oh! Oh! Shit! Dan lag het even open bij Manuel. Ja! Oh! Dat kan het zijn, hè? Dat zou lekker zijn. Waar ben ik? Kans, Marije. Waar ben je? Je moet met die rechter joystick nemen. Ja, recht dat ding. Naar voren, naar links. Goed. Ik kan ook een steekbal geven met die gele, met de ei. Kom maar. Het gaat goed, Marije. Wat is dit? Doe je best, man. Sloop haar. Manuel met Berghuis, Dumfries. Dit is buiten spel, hoop ik. Hey, ja, dit is buiten spel. Dat is gunstig voor jou. Jan, Manuel, wat doe je nou? Ja, dit kost gaat tijd. Goed tot nu toe. Dit kost allemaal tijd. Ja, je trots. Bakken met tijd. Dit is gewoon tijd winnen, man. Heerlijk. Als je een mannetje wil verwisselen nu met verdedigen, dan kun je of L1 gebruiken. Of come on. Echt een joystick. Maar het zou nu een beetje een rondje spelen, zeg maar. Ja, is goed. Weg dat ding. Goed hoor. Lekker. Oh, Berghuis. Als je dus een lange bal met die blauwe, dan geef je een veel hogere bal. Arsenaal aan wapens! Waar ben ik? Oh, hier. Oké. Waar ben ik? Je bent al wel een kwartier onderweg. Ik denk dat Manuel toch had verwacht ondertussen wel een echte kans te hebben gecreëerd. Is dit buiten spel? Nee. Door? Oh, de keeper. Courtois. Dat is wel lekker natuurlijk met België. Manu begint wel een beetje nerveus te worden. Ja, dat denk ik ook. Ja, Berghuis is links. Als je nu geen goals tegen krijgt, wordt het voor ons heel lastig. Weer Courtois, weg dat ding! Jongen. Gebruik die blauwe. Dan jank je hem helemaal naar die keeper toe, zeg maar. En dat wordt 1-0, denk ik. Nee, weer Courtois! Dat is lekker, zeg! Keeper voor jou is goed. Ja, die keeper is heel goed. Die Belgen. Je hebt het goede kaartje gekozen. Oh nee, je mocht niet kiezen. Nee, dat was het hele ding. Weg dat ding. Met die blauwe, ja, heel goed. En dan nog langer inhouden. Dan ga je... Dan geeft hij nog hoger en verder. Nu dus, heel lang inhouden, die blauwe en dan naar links, inhouden. Goed, zo, dit is het. Kijk, nu ben je er vanaf, zie je? Oh ja, goed! Dat kost tijd, jongen. Natuurlijk, als je de hoek in kan rennen, nog beter misschien. Wat? Oh, dit zou goed zijn. Rennen! Weer Courtois, het is bijna rust. Die keeper, man. Lekker. De keeper is insane. Die keeper is echt heel goed. Ja, Manu. 35 minuten onderweg. Dit zijn altijd moeilijke potjes. Uh-oh. Nee!
Nee! Naast! Weer niet! Weer gewoon niet! Lekker maaien, hey. Lekker maaien! Dit is fantastisch! Davy Klaassen. Ik heb hem aan! Oké, weer heel lang die ene inhouden. Heel lang die ene inhouden. En dan zou ik twee keer naar beneden tikken met je pijltjes doen, zeg maar. Dat doe je bij het spel van, dan schuiven ze even op. Ja, dan kun je maar naar nummer zitten. Ja, dit wordt 1-0 op deze. Nee, keeper! Ik wil deze keeper ook, man. Nu toe gaat het wel goed met België. Ook met België? Ja, ik wil ook met België. Ik had met België moeten spelen. Goede overtreding, hè? Dus we noemen hem Van Bommeltje. En dit is dan 1-0. Ja! Het moest er een keer van komen. Wist hij dat? Ja! Ja, het is geen eens een jantje. Okay, het is bijna rust. Zorg er in elk geval voor dat hij niet nu nog de bal krijgt voordat het rust is. Dus tik een paar keer over de grond en dan is het echt bijna rust. Goed mikken. Kijken wie er vrij staat. Dit is een goede bal. Nope. Nu krijgt hij nog één kans. Nu krijgt hij misschien nog één kans. Oh! Dat is het. Dat is Leijer. Doe 5 at the back. Doe 5 at the back. Manu, dit zijn altijd vervelende potten, hè? Het zijn... Er worden even wat wissels uitgevoerd bij Oranje ondertussen. Oh ja, oh, wat gebeurt hier nou? Even Klaassen. Je moet een speedrun wissel. Je moet hier gewoon alles janken naar achter. Kijk, je doet druk naar... Hey! Kijk, dit is perfect. Ja, dit is perfect. Niks meer aan het saboteren, hij is misschien aan het saboteren. Ik zou hem niet vertrouwen eigenlijk, hoor. Okay. Nu kan ik erover nadenken. Oh jongens, hallo! Zeg dat we weer beginnen, man! Ja, we beginnen. Steven Bergwijn. Oh. Dat is op zich goed, als je die knop... Goed indruk. Ja, perfect! Zo! Wat een zieke tackle, gek! Dat is echt pijnlijk. Echt, je hebt het even. Je hebt in de eerste helft maar één goal tegengekregen. Hè? Dat is echt niet zo slecht. Ja, maar dit begint slecht, hè? Het begint slecht. Goed gedaan. Dankjewel. Is die opstelling, hè? Ja, het is de opstelling, Frank. Ja. Ja. Wat doe jij? Wat doe jij dan? Ik heb niks gewisseld. Het is 2-0. Laat ik nu. Weg dat ding, inhouden. Die ene, die blauwe. Ja, dat doe ik! Zo, ja, perfect. Is goed. Die wint hem wel. Nog een keer, heel goed. Dus daarin wat ik nu zie, die bal zo ver mogelijk aan de andere kant krijgen. Ja, want dat duurt allemaal lang. Man. Hebben maar 3 minuten. Tenzij je echt het vertrouwen hebt dat je dus echt die bal met een lage paasjes krijgt. Dat is jij ook wel echt de beste keeper. Ja, dat is echt top. Dat is keeper, jongen. 65e minuut. Manu zou er minimaal nog één willen maken, maar dit is goed verdedigd. Nope. Oh, uitstekend verdedigd. Nu rennen, blijf rennen. R2. Maar dat is goed. Hier staan er wel wat vrij. Dat is gevaarlijk. Dat is heel gevaarlijk. Ja, tuurlijk. Oh, tuurlijk. Ja. Ik weet niet wat ik aan het doen ben. Nice. Als het bij het echte voetbal toch ook zo ging, hè? Ja. Dat zou wel zijn. Dat je een applaus krijgt als je met benen mag staan de bal in de tribune neer. Rennen, motherfucker. Oké. Motherfucker. Wie is motherfucker? Centraal achterin. Ja, uitstekend verdedigd. Hier kun je niks van zeggen. Uitstekende tackle, zeg. Langer inhouden, tuurlijk. Ja, dat is goed. Juist! Ja, dat is meteen een van de allerbeste spelers van de wereld. Ja, dat is voor mij niet te doen, ja. Ja, heel goed. Weer die ene. Mag langer inhouden, En naar voren! Naar voren! Ja! Het is voor mij. Dit ga ik ook doen, man. Als ik voorsta aan de qualifier. Blijf slidings maken, inderdaad, als je hem hebt. Laatste aanval, Marije. Kom op! Come on! Oh, laatste kans is dit voor Manu. Dumfries, ja, weg erin. Ja, jij bent er. Je bent er! Fantastisch, Marije! Echt 1-1! Ik had geen kletsnap, jongen! 2-0! Hoe gaan we hier tegenop? Ja, dit is 2-0! Echt waanzinnig goed! Insane! Dat was weer er één. Heel ziek! Check die tackles dan, 54! Ja, joh! 54! Ik ben heel benieuwd wat jullie gaan doen! Dit is echt een heel knappe prestatie. Ik ben echt benieuwd of die andere twee hier... onderdoor kunnen. Nou, mag ik nu? Ja, wil jij? Daniel, jouw beurt. Tjoe! Oké, de lat ligt heel hoog. Daniel, jouw beurt nu tegen ook een van de allerbeste van de wereld. Ja. Je kent hem. Ja. Tactiek? Ik weet het niet. Ik heb een beetje coaching nodig. Ja. En ik hoop dat Levi gewoon zijn dag niet heeft vandaag. Zou ik ook hopen. Ga je nou tegen mijn coach? Het is koud in de studio. Ja, ik ga één keer tegen jou coachen. Nee, voor één keer. Ja.
Als hij zijn dag heeft, is het sowieso klaar. Wat vond je van de tactiek van Marije? Ja, ik vond Marije echt supergoed. Ga je het zelf doen of ga je toch ding anders doen? Ja, ik moet het een beetje aanvoelen. Maar ik vond Marije wel echt... Marije was ijzersterk. Ik zat echt te kijken. Ik denk, nou, wat gebeurt hier? Ja, jij hebt geen Courtois natuurlijk. Nee. Je hebt wel een prima keeper. Ik denk Rui Patricio. Maar je hebt wel Ronaldo. Ja, maar dan moet hij wel de bal weten te krijgen natuurlijk. Ja. Gaat echt nog wel een 3-0'tje vallen. Jawel, dat wel. Er moet een jantje komen. Ik denk dat dit 10-0 wordt. Egert nu aan de spelen. Even doodje. Goed, aftrap is voor Daniel, dat is lekker. Heb je in elk geval die bal eventjes in de ploeg? Ik weet van jou dat je wel eens FIFA hebt gespeeld vroeger. En jij bent gewoon wel bekend met het spelletje. Kijk, dit hebben we bij Marije geen één keer gezien. Balbezit, een paar korte paasjes, driehoekjes, positiespel. Kijk, Levi gaat het iets zwaarder krijgen dan Manuel in dat opzicht. Die gaat iets langer periodes hebben dat hij de bal niet gaat hebben. Daniel gaat hem op deze manier doodspelen. Ja, dit is ook heel slecht. Dit is een tactiek, ja. Dit is een andere tactiek. Maar kijk, hier moet je nee. Dan moet je daarvoor maken en dan is het 1-0. Penalty en rood misschien. Penalty, geel. Kom je nog goed bij? Dit is natuurlijk de keerzijde van die strategie. Strafschoppen zijn niet makkelijk in deze keer, maar Levi schiet hem binnen. Koud. Koud. Dit wordt heel langzaam. Mag er maar 1 goal tegen? Zo. Met een penalty ook gelijk, hè? Het leek wel een goede strategie eigenlijk, maar als je dan net iets te enthousiast wordt... Ja. Dat is wel heel vroeg in de wedstrijd. Maar ik probeer het een beetje spannend te maken voor mensen. Oh, maar probeer in elk geval op zijn helft rond te tikken, want nu zit je... Als je hem kwijtraakt, dan ben je gelijk ben je gelijk de lul, ja. Dat heb ik qualifiers ook wel eens meegemaakt, hoor. Goede conditietraining voor de mannen. Heel klein mannetje, maar dat is goed. Dat is een sjaal. Oh jee, weer zo'n ziekenhuisbal van Daniel Lippes. Een ziekenhuisbal? Wat is een ziekenhuisbal? Hospitaal. Ja, je moet wel echt uit gaan kijken, anders wordt het heel snel al 2-0. Levi is in vorm vandaag. 13 minuten gespeeld. Ja, Marije, voor jou is dit goed nieuws. Oh nee. Oh jee. Nee. Daniel, ik zou toch een kleine wijziging aanbrengen in je strategie, denk ik. Ja. Oh, dit wordt 3-0. Dit wordt 3-0. Het is 3-0. Daniel. Oh nee. Marije, moet je nagaan hoe goed je het eigenlijk hebt gedaan. Je hebt de tering goed gedaan. Oh, de bus. Ik ga gewoon niet naar huis. We hebben wel veel FIFA. Die wordt gewoon weer even naar huis gestuurd. Help mij, wat moet ik doen? Andere boeg. Oké, andere boeg. Roer om, lange ballen. Halen. Echt, wordt echt een lange ballen. Op een rijtje. Maar dan is het meteen weer die bal. Je moet lang, met vier kantjes zeg maar. Ja. Ram ze naar die cornervlag. Maar hoe kan ik nu, wat moet ik nu doen? Wat zou je hier doen? Ja, weet je, Levi is bijna niet te verdienen. Hij doet jou te niet tegen, ja! Zorg dat je niet in die situatie komt. Probeer die bal naar voren te janken gewoon. Zo ja. Nee. Oh nee! Nee! Jezus! Jezus! Maar hoe slecht is die Manu dan? Manu! Hij vraagt hoe slecht jij is dan die bent. Manu dan? Hoe slecht is die Manu dan? Ik zou het niet pikken als ik jou was. Weet je wat het is? Hij is niet te verdedigen, dus je moet eigenlijk proberen om die bal op zijn helft te krijgen. Maar je hebt zelf gekozen. Hij heeft overal spelers. Ja, hij speelt met. Maar gebruik hij heeft er 11. Hij heeft er 11 bij. Voor mijn gevoel speelt hij met 16 man. Oh, Danny! Verlies! Nee! Hier valt niet tegenaan te coachen. Oh, goed. Goed. Hoe kan hij overal naar voren? Oh, 5-0. Ja. Waarom is mijn keeper zo slecht? Time-out. Top overleg. Wat ga je nu doen, wondercoach? Wat ga je doen? Keer het bij. Help mij. Ja, maar je luistert ook niet. Oké. Okay. Gewoon wegschieten? Ja, gebruik deze en deze. Hou deze heel lang in. Okay. Dan jank je hem naar voren. Maar ja, echt, maar dit is voor jou ook wel lekker. Oh. Maar gooi hem naar voren. Gooi hem naar. Daar goed precies. Ja. Dit is lekker. Zo werkt het. We zien dat de verdediging jullie blijft hangen. Ja, dit is muziek in zo'n situatie. Uitstekend. Ja, ja. Heel goed. En nu weg dat ding. Anders ben je, alles dan heeft hij niet meer. Weg dat ding. Hey. Dit is het. Geloof me, dit levert je uiteindelijk. Dat is X, dat is die blauwe. Dan doe je dat mee? Oké. Ja, ik moet zeggen, aan het begin dacht ik dat Daniel eigenlijk best wel een slimme strategie had. Door die bal een beetje langer te houden. Ja, maar dan raak je een kleine dag.
krijg je dit. Ja. Ja. Dat is de eerste helft al, hè? Levi heeft zijn handjes goed warm gemaakt van tevoren. Die, ja. Ik had er geld op moeten winnen, jongen. Dan was ik rijk geweest. 6-0. Je gaat niks aan je opstelling aanpassen. Dat heeft bij Marijn misschien het verschil gemaakt. Misschien wel. Had jij een goede suggestie dan? Nee. Goed, ik word echt geslacht hier. Die doet het. Ja, dat was wel zo'n 10. Levi heeft geen genade. Nee, hij heeft echt geen genade. Hij heeft de opdracht wel goed begrepen. 8-0. Mijn god. Stel je voor, je wordt op deze manier. Alsof Portugal gewoon geen keeper heeft. Ja, dit is echt een slachting. Ik ga naar huis vandaag. Het lijkt je wel een echt beetje. Echt een slachting, oh man. Ik, niet hun. Je moet echt hopen dat Egbert... Ik moet het zo meteen voor 7-0 de komende 5 minuten, denk ik. Uh-oh. Hij heeft gelijk alweer... Hoe kan die keeper van Marije alles houden? En die van mij die staat er gewoon maar een beetje van... Hoor hem klikken. Nu is hij ook gewoon... Nou is het niet leuk meer. Ik ga niet meer juichen nu. Het is zielig. Levi maakt wel de juiste keuzes. Thanks. Echt hopen dat Egbert straks Tia krijgt tijdens het spelen. Maar. Dan is het kwaad al geschiet. 10-0, dat is hem hoor. Het Jantje. Jongens. Zo hé. De spijker in de kist hoor. Een momentje. Levi, yo. Of wil je niet even een bakje koffie gaan halen of zo? Hij spreekt hem nu pas aan, hè? Kan je hem aan nu? Ik zou je doen met 2-0, hè? Hij zou trash talk. En dan moet je dus gewoon die lange bal. Ja. Je voelt het al aankomen. Ja, zeker. Ja. Humiliation. 11-0. Marije, hoe kan jij... Hoe heb jij dit gedaan? Ik weet het niet. Het zit erop. Even applausje. De einde op de lijn is weg. Is voorbij. Het is geen 12 nu, netjes gedaan. Dit was echt heel pijnlijk. Ik hoop gewoon dat de coach er 12 in ramt, maar anders is het gedaan. Wat deed jij? Wat was jouw tactiek? Wat deed jij? Oprecht? Ja, gewoon de knopjes. Dit is de tweede keer dat ik dit spel überhaupt speel. En ik heb gewoon... Ik ben gewoon gaan luisteren en ik heb gewoon een beetje... Ja. Ik weet het niet. Ja. Vernederd. Dit was wel heel veel. Ja, dit was echt heel pijnlijk. Het betekent wel dat Marije sowieso veilig is. Gefeliciteerd. Dankjewel. En dat het dus gaat tussen jou en Egbert. Egbert, je moet gewoon zorgen dat er geen 11 doelpunten vallen. 11 doelpunten. Dat klinkt nog haalbaar, zeg maar. Maar klinkt wel haalbaar. Als ik die slachting van net zag, dan... een beetje huiverig. Ja. Ik voel een soort spanning, ja. Het hangt allemaal van Renzo af. Het hangt allemaal van zijn keeper af. Ook dat. Ja. Goed. Switch. Succes. Maar niet te veel. Oké, Egbert. Met Argentinië. Ik heb dit spel dus 10 jaar geleden voor het laatst gespeeld. Ja. Dus als je gaat coachen, hele basistermen. Ja. Niet linksback is vrij en zo. Nee? Dat gaat er hier en gaat eruit. Dat snap ik allemaal niet. Oké. Okay. Heel basis. Je hebt ook niks met voetbal. Ik heb niks met voetbal. Nee. Oké, okay, succes. 2 keer 3 minuten. Renzo. Dit was mijn best doen, hè? Ja, man. Maak hem helemaal voor jou, hè? Je moet het echt doen. Doe het voor mij. 13-0. Yeah. Oké. Okay. Renzo heeft afgetrapt. De kersverse bondscoach van IJ Oranje. Die zelf ook een aardig potje kan spelen. Het was wel de eerste goede tackle, Egbert. Oei! Oké. Ja, en nu weg dat ding. Moet je heel lang inhouden, het liefst. Heel lang. Als je kan. En anders mag je die rode gebruiken. Hé, lekker! Het begint al! Oké. Okay. Ja. Maar er is mij alles aan geleverd en dat er 13 neergaan, hè? Je groot gelijk. Daar is zo'n hooligan geworden. Ja, en eerder dan bij jou, hè? Oei, dat scheelde maar een haartje, Evert. Hou je bek, Juri. Ik heb je nooit gemogen. En zo met zorgvuldige opbouw. Ik moet toch weer voorinnen en dit gaat snel. Memphis. Lekker. Ik heb een goede keeper, man. Ja. Mij heeft er geen één gehouden. Kijk eens, de keeper van jou! Ja. Hey, ik tik hem uit. Andere kant, Egbert! Dat is niet goed! Ja, Daniel, dat hebben we niet gezegd, maar je had gewoon een veldspeler op doel staan. Ja, dat... Je had iemand aan het publiek op doel. Rust! Ik heb nu de X gedaan.
Je kunt het de keeper toch weer even 5 seconden gewoon Oh ja, tuurlijk. Ja, ja, ja. We moeten gewoon tijd. Nog een keer, doe maar. Jank dat ding weg. Nog een keer. Hou hem nog langer in. Dan slaat hij zeg maar de eerste volgende speler over. Dit gaat denk ik 2-0 worden. Ja. Ja. Okay. Maar je ligt op het schema. Okay. Geen paniek. Het wordt wel spannend hoor. Dit wordt echt een spannende man. Ik heb het net gezegd. Blijf dit gewoon doen. Blijf laag rondtikken. Even een paar keer. Voordat hij echt in de buurt is. Als je ziet dat hij in de buurt komt. Juist, nog een keer, hou even één keer vast. Ja. Lekker, oké. Goeie tactiek hoor. Kijk, uitstekend. Ik heb al een paar goede tackles gezien van echt hoor. Ik denk dat we dat met de beste knop hadden. Oei! Oké. Het is 3-0, het wordt wel bijna rust. 3-0. Marije heeft het eigenlijk achteraf uitstekend gedaan. Ja, ook goed hoor. Ik heb wel echt goede tackles gezien. Ik vind jou verdedigend de meest indrukwekkende. Die keeper is goed. De keeper, mijn keeper was gewoon waardeloos. Ja, ja en rust. Nee. Ja, dat is 3-0. Ah, 3-0 in de eerste helft. Hoeveel wil je er nog 8 tegen krijgen? Dat is dat hij zijn keeper heeft, maar anders dan... Ja, die keeper is... Het is een hele lekkere keeper. Ik heb mijn keeper niet zien doen, die hele wedstrijd. Die schoot al inderdaad voor Renzo. Dus. Ja, Slotta, wat moet ik met de opstelling, man? Wat moet ik met de opstelling? Kom eraan! Kom die opstelling even fixen. Dat heb je bij mij niet gedaan! Nee. Ja, maar Daniel, jij vroeg het niet aan mij. Maar niet de keeper, de keeper is goed. De keeper die wil ik daar houden. We gaan 5 verdedigers gaan we spelen. Ja. Oké. Succes. Lekker man. Dus nu zitten we alleen maar op verdediging. En we zitten niet op de 16 meter. Doe het gewoon precies zoals je het in de eerste helft deed en dan komt het wel goed. Je hebt wel wat marge nog. Ja. Probeer, je mag hem soms één keer aannemen, even zeg maar, dus dan even niks doen. Oké. Nou, die X al in voordat hij... Daarna heel lang. Lekker. Dit is niet goed. Nee, dat werkt super goed, Frank. Ja, dat is lekker. Hey, Frank, wat heb je nou gedaan, jongen? 7 man achterin gatenkaart. Als je niks doet, dan sta je spelen stil. Je kan op de terug daarin nu uitkijken, nog één keer door kan. En nu wegjanken. Ja, nog een keer wegjanken. Oeh, ja, precies. Dat is het. Dit speelt in 5 minuten. Oké. 5-0. Het wordt spannend. Het wordt spannend. Ja, het begint spannend te worden. Oei. Heel goed, dit is echt goed. Ja. Oké. Dit wordt nog spannend ook. Dit wordt nog spannend ook, ja. Als Renzo er nu heel snel 2 maakt, zou het wel echt spannend kunnen worden. Denied. Nee! Oh! 7-0. Er zijn nu ongeveer... voel je een beetje... Ik voel de spanning. 10 minuten per doelpunt. Dus het echt wel goed. Oké. Oh, weer die keeper ook. Die keeper is goed hoor. Ik had hem alle 10 moeten hebben. Ja, die coaches zijn alle 3 de wedstrijd hetzelfde geweest. Dus dat kan het verschil eigenlijk niet zijn. Ja, maar je bent nu meer op dreef. Ja! Is dit hem 90 minuten? We zitten in een overtime of zo. Ja, is dat dus altijd bij voetbal? Ja, jawel hoor, geen zorgen. Het is klaar. Dit is hem. 7-0. Goed gespeeld. Goed gedaan. Wat gecoacht, man. Ja. Verdomme. Ja. Ik heb er best van gedaan. Ja, man. Het is man. Goed gespeeld, man. Goed gedaan. 7-0. Oké, Egbert. 7-0. Klasse. Het is beter dan Daniel, dus je bent veilig. Was een beetje een slachting, hè? 11-0. Ja, dat was echt een slachting. Oei, oei, oei. Dat betekent dat we afscheid moeten nemen van jou vandaag. Ja. Dat we nog maar over zijn met 7 legends. Voor de laatste keer een applausje voor Daniel. Insane. Ik zei al, als FIFA komt, is het klaar. Dan is het over. En het was helaas over. Maar we hebben wel verloren van de beste. De allerbeste van heel Nederland en de wereld zelfs. Hè? Ja, wereldtoppers, ja. Insane. Dankjewel voor het coachen. Super fijn dat jullie erbij waren. Wij gaan verder met 7 legends. Dat zien jullie in de volgende afleveringen. Dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken, vergeet niet te commenten. En vergeet niet de Instagram van Legends of Gaming te checken, want we geven dit seizoen hele vette prijzen weg. Dankjewel voor het kijken en tot die volgende aflevering. Oh. Ik zag FIFA, ik voelde het aankomen. Ja.